Schrijf, leuk je kijken naar de korte weekhoroscoop van de Mandala. En deze week is de week nummer 46. En dat is van maandag 11 november tot en met zondag 17 november. En dan de kaarten schud om te kijken wat deze week voor jou gaat brengen. Dan lijkt het, Kreeft, alsof je deze week eigenlijk heel graag de samenwerking wil aangaan met andere mensen. Je wil graag weten wat hun denken. Je wil graag weten wat je kunt doen om die samenwerking goed te houden. Maar ik heb het gevoel dat je niet helemaal de aansluiting vindt die je had gehoopt te vinden. En dat kan nog wel eens ervoor zorgen dat je eigenlijk even wat stilstand hebt. Stilstand hoeft niet per se slecht te zijn. Alleen je wil eigenlijk heel graag vooruit. En op dat moment lukt het eventjes niet. En dat komt eigenlijk gewoon omdat je die verbinding niet helemaal hebt. Ik zou dus ook zeggen, geef even wat extra aandacht aan die verbinding die je graag wilt verbeteren. Of aan dat stuk wat je graag anders wilt hebben. En dat kan dus nu betekenen dat je daarop even moet wachten. Maar het gaat absoluut zijn vruchten afwerpen als je wel die band weer wat opbouwt. En op het moment dat er misschien wat boosheid of frustratie komt kijken, neem dan gewoon even helemaal afstand en ga dan de volgende dag weer mee verder. Dan zul je zien dat je daar echt wel weer wat meer rust voor jezelf in gaat krijgen, zonder dat je meteen dingen wilt doorduwen die eigenlijk op dit moment gewoon nog niet kunnen. Dit was alweer de korte weekhoroscoop. Ik hoor natuurlijk heel graag wat je ervan gevonden hebt. En ik wens je sowieso een super fijne week.